31ste zondag door het jaar uit het heilig evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. In die tijd trad een schriftgeleerde op Jezus toe en legde hem de vraag voor: wat is het allereerste gebod? Jezus antwoordde: het eerste is: hoor Israël. De Heer onze God is de enige Heer. Gij zult de Heer uw God beminnen met geheel uw hart, geheel uw ziel, geheel uw verstand en geheel uw kracht. Het tweede is: gij zult uw naaste beminnen als uzelf. Er is geen ander gebod voornamer dan die twee. Toen zei de schriftgeleerde tot hem: juist, meester, terecht hebt gij gezegd, hij is de enige en er bestaat geen andere buiten hem. En hem beminnen met heel zijn hart, heel zijn verstand en heel zijn kracht, en de naaste beminnen als zichzelf, dat gaat boven alle brand en slachtoffers. Omdat Jezus zag dat hij wijs gesproken had, zei hij hem: gij staat niet ver af van het koninkrijk Gods. En niemand durfde hem nog een vraag stellen. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Een vast bestanddeel van het ochtendgebed en ook het avondgebed bij Joodse gelovigen is het gebed Shema Israël. En dat bestaat uit 3 paragrafen uit het Oud-testamentische boek van de Torah, de wet. Eerste paragraaf uit het boek Deuteronomium, tweede uit het boek Deuteronomium en de derde uit het boek Numeri. Maar dat Shema Israël, dat de Joodse gelovigen elke morgen en ook avond bidden, is niet zomaar een gebed. Wij zouden als katholieken meer zeggen, het is een geloofsbelijdenis. Maar die is wel een stukje korter aan de ene kant dan onze geloofsbelijdenis, die wij na het preekje en het evangelie en de lezingen op zondag bidden. De geloofsbelijdenis van Joodse mensen is: luister Israël, de Heer onze God, de Heer is de enige. En daarop volgt een tweede vers: heb daarom de Heer lief met hart en ziel en met inzet van al uw krachten. Joodse gelovigen belijden de eenheid en de unieke plaats van God in het leven. Belangrijke vraag is dan: wat is belangrijker? Doen of leren? En dat geldt in elke tijd van de geschiedenis. En dat geldt ook de hele wereld en in Israël vandaag. Wat is belangrijker? Leren van God, maar dat ook wel werkelijk doen. Leren leidt tot handelen. Het belijden van het geloof. Wie leert zonder te handelen is als een ambachtsman zonder werktuig. 2 verzen van dit gebed dat Joden elke dag, elke morgen en avond bidden, vat eigenlijk hun hele Bijbel samen. Hij kent ze van buiten, bewaart ze in het hart en herhaalt ze elke dag. Luister Israël. En dat is heel belangrijk. Horen is een voorwaarde om te kunnen luisteren. En horen, de woorden van God, is zelfs in de Bijbel belangrijker als dat wat wij nu doen, dat je die woorden met beeld ook kan zien en inzien. En wat geeft de Bijbel in de lezingen van deze zondag en elke zondagen van het kerkjaar ons te zien? Als mensen onderweg
We kennen het verhaal van de woestijn van Israël. Een moeilijke tijd. Maar heel binnenkort weer zien wij ook het kindje Jezus in het kribke. Maar we zien later ook dat Jezus rondgaat door heel Israël. En we zien dat hij onschuldig veroordeeld wordt en de dood sterft aan het kruis. En hij vroeg aan de leerlingen ten slotte van Johannes de Doper dat zij moesten zeggen dat het handelen van Jezus, dat zij dat gezien hadden en gehoord. En zelfs God de Vader vanuit de hemel zei: luister naar hem. Amen.